Heer van Friesland. Ach, en hoe kom je hem dan daarbij dan? Nou, dan bel je altijd met mensen gewoon een vrije wat. Boven de bank. Juist. Oh, is Ja, dat geweldig. zo leuk. Oh, ik hoopte altijd dat je in buurt kwam. Oh. Maar waar je ook in de buurt ook? Ja, hier in Friesland, in Noorderwijk. Op het Dat theater lijkt me zo leuk. Nou, kom het dan straks even daar. Nou, dat is mooi wel even. Ja. Nou, dan doen we dat even. Super. Hing het maar in en denk boven de bank, maar het jam straks wel even. Ja, dat mag je dan net verpesten. Nee. Dat net. Nou, goeiemiddag. Nou, daar ben we dan. Nou, fantastisch. Ja, Welkom. Hele verrassing. Nou, ja, wat is dit? Dit heb ik gekocht in Zuid-Afrika in 2006. Toen ben ik op werkvakantie geweest met een groep jongeren via een organisatie Livingstone. En verder ben we een heel soort dwaande geweest, nog steeds mooi de projecten daar. Door van Victory for All. Dat is een organisatie die het bijen opvangt in slappenwikken. En vanaf 2006 zetten we ons daarvoor in. We hebben appeltaarten gemaakt, bokkenpoortjes op bestelling, oud ijzer. De opbrengst van oud ijzer is voor het goede doel. Dat bestaan er nog altijd. Ja. Oh ja. En dat ook nog steeds. De Karel staat hier bij de opleiding. Ja. Ik krijg een Karel van Verbrand, een familie naar wat sloopt. En ja, dat is hier altijd betrokken. Ja. En waarom doe je dat? Ja, is betrokkenheid erbij. Wij vinden het een prachtig mooi doel. Dus wij willen graag wat delen. En waar komt het woord bij je dan? Ja, ik vind dus christelijk woordjoging en dat is, daar staan wij in het leven mee, want ik ben veel medemeester van. En toen wij trouwd waren, in 84 ben we getrouwd, dus dit jaar ben we 40 jaar getrouwd. Maar toen was het ook graag met het feest, hij zei ik trouw maar één keer. Ik wil wel wat liedser en dan op huwelijksreis. Maar toen hebben we even een deeltje gesloten. We hebben een groot feest, gewoon een 4 jaar later ben we naar Indonesië geweest en Thailand, een rondreis. En dat was voor ons de eerste keer dat we naar een heel lang gingen. En dan zitten wij in een luxe hotel. En naast dus zitten ze in een slappenweek. Dus dat heeft zo'n impact op mij maken. Dus voor mij is eigenlijk die drive dat ik denk, ja, wij hebben het goed. En dat is goed, zo moet het leven ik wezen. Maar net alleen nog moet je zelf denken, ik iets voor een oordwam. En dat kan bij je buren wezen. En nou ja, dit kwam bij ons op het paard.